Yes, daar gaan we. Zo, het is weer vrijdagavond, dus dat betekent repetitieavond van Harmony Kruisland. Ik ga snel mijn saxofoon pakken en dan gaan we lekker repeteren. Hoi hoi lieve mensen, het is weer vrijdagavond en dat betekent dat ik weer ga repeteren bij Jong van Harding. Heb je zin in? Altijd. Ah, mooi. Hoi. We staan nu bij de Vossenburcht. Dit is onze vaste repetitielocatie in het dorp. Zoals je kan horen is iedereen hier al druk bezig met het opstellen van zijn instrument en alvast even repeteren. Welkom op de repetitie van Harmonie Amicitia. Ik ben Richard en ik speel Mauke. En bevalt goed, hè? Ik heb een buitenbeentje voor de harmonie, de bugel. Basklarinet. En mama, wat vind je nou het allerleukste aan de avonden repeteren? Het allerleukste is toch wel ongedwongen muziek maken. Dat is echt leuk. Nou, dit is het belangrijke onderdeel ook van de repetitie, de derde helft. Daar heeft Anton ons eigenlijk in opgeleid. Ja, sowieso alle onderdelen van de trompet spelen. Dus eerst natuurlijk het serieus werken, de toonladen en de stukken. En daarna het aan de bar repeteren. Echt heel gezellig. Ik kijk er heel de week naar uit. Ik vind het hartstikke leutig. En je krijgt dan later Alzheimer. Vind ik ook belangrijk. Nee, niet. Je krijgt geen Alzheimer. Geen Alzheimer? Nee. Een hele leuke dirigent. Zou hij het nou horen wat ik zeg? Ja, een hele leuke dirigent. In elkaar die lemmen. Prima. Hebben jullie er iets van geleerd? Ja. Heel veel. Wat vind je zo leuk aan de trompet spelen? Een leraar had van tuinslang en een trechter hadden ze een soort horen gemaakt. Toen dacht ik, dat moet ik ook hebben. En de trompet was lekker compact. Dus en jij dacht, ik neem hem ook in de kleur van de tuinslang? Of? Ik wou eigenlijk een zwarte, maar die waren er toen niet. Dus toen werd het een groene. Veel jeugd het juist afschrikt een orkest, omdat het klinkt zo ouderwets. Ouderwets eigenlijk, maar dat het ook gewoon leuk kan zijn. Toch is het best leuk. Ja, daarom ook wel bekendere nummers en zo. Ja, ik denk dat het wel heel leuk is. Met het harmonieorkest zijn we begonnen met Chris. En we spelen Lady Gaga in concert, dus verschillende medleys. Stevie Wonder. Stevie. Ja, Stevie Wonder, ook een medley, allemaal dingetjes. Yes. En Don't Stop Me. En zo zijn er veel hoor, die het instrument spelen wat gewoon bij hun wat past. Voor de heb ik er gewoon een instrument in mijn handen gedrukt gekregen toen ik 10 of 11 jaar was. En dat heb ik dat ook. Moest je gaan ja. doen. Ja. De repetitie zit erop, dus we gaan nou lekker wat drinken aan de bar. En wij gaan weer naar huis. Het is al laat ondertussen, maar het was heel gezellig. Als jij het nou ook leuk vindt om muziek te komen maken bij Jong of bij een ander orkest, geef je dan op en wie weet zit er iets voor je tussen. Dankjewel voor het kijken. Doei! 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 Lijkt het je nou leuk om ook een keertje langs te komen of instrumenten bespelen? Kom gezellig langs om even te kijken.